zijn vandaag voor het eerst met z'n allen bij en hebben net een stukje van het decor bekeken. Script gelezen, muziek geluisterd, een impressie over de kostuums. En ja, daarna gaat het echt beginnen. Heb je er zin in? Ik heb er heel veel zin in. Ja, ik heb er ook zin in. Wat hebben we net gedaan? Wij hebben net de eerste lezing van de 8e versie van het script gehad. Het is nu goed. We gaan repeteren. En ik hoorde dus net dat we vanaf 18 januari te zien zijn door Theater Nederland. Volgens mij speel ik het zo'n 80 keer, dus vast ook een keer bij jou in de buurt. www.rap.nl. Kijk, Punt nu. Punt nu. Nu, niet straks. Punt nu.